Jedyni? Kobiety! Akla på hemliga soldater. Det var? Vad? Det är så. What the fuck? Det är trångt. What the fuck? No. Wacht even, die camera's? Nee, broer, nee, dankie. It's all awesome. Oh, jij awesome. Kan hij niet weglopen, nee? Hij gaat niet luchten assen, hij moet weglopen. Loop weg. What would you like to order? Yes, zo. Wat is, wat zijn nou allemaal weer? Is die Freddy Krueger? Ja, Michael Myers. Hallo Michael Myers. Je gaat een beetje. Laat ik nou met die pakje. Hallo. Have you ever tried this one? Wat je achter weer doet. Zo gaat hij. Ja, het gaat zo of zo. Dit is de Sabrina boven. Dat is vol. Dat kan niet uitkiezen, dat is toch vrij lauw. Ja, die in dat geval niet gedraaid. Zie dat wel. Hierdie ouetjie is oké, is oké. Fuck off. Nee, hij is niet oké nie. Go! Hij is niet oké. En het gebeurt? Die naam van je ijsgas af. Wow. Oh ja. Oh ja. Oh ja. Is niet oké We nie. zijn nog steeds niet zo. Wees met 'n koukje. Wat kouk? Gee hom kouk. Waar ben je niet aan? Gaan. Het jy die kouk gevat? Wat is jy? Wanneer? Andere kant, andere kant, andere kant, andere kant. Here you go. Zo, het maakt toch. I know you farted. Nee, maar nie oop nog nie. Zo, kijk daar! I'm hungry. Wat? Ma'am, what is that smell? Moenie nou kyk nie. Moenie nie wat kyk nie. Wat's practical? Wat's practical, Siri? Wat's practical? Waar? Vrienden te mooi. Yes! Alright, that one. Mevrouw, hoe kom je hier?
Als een naked man, Nicky. Good evening. What Wacht, would you dat like? is Sebastian, weet je wel. Twin. One shawarma. Regular Oké, een unhinged wereld is hij Sebastian, weet je wel. no